Eduard Disch is inmiddels een beroemdheid in Den Haag en de rest van het land. Dagelijks komen er wildvreemden speciaal voor hem naar het centrum van de stad om hem te steunen, om hem te bedanken of om een praatje te maken. I came from Beijing, China. From China. Welkom. Elke dag van 9 tot 5 is hij hier. Op een bord houdt hij de hongerdagen bij. Het niet eten begint lichamelijk en mentaal zijn sporen na te laten. Ik ben trager geworden in het praten, in het denken, onthouden. En vervelend is ook, je wordt wat emotioneler. Nou vind ik het tonen van emoties niet vervelend of bezwaarlijk. Maar het komt soms zo heftig ineens op, midden in een gesprek. Dat is iets wat ik liever niet wil. Disch startte de actie nadat hij in het Jeugdjournaal een item had gezien over de 13-jarige Ariana. Zij dreigt te worden uitgezet naar Oezbekistan. Het greep hem zo aan dat hij zonder plan de trein naar Den Haag pakte en bij de ingang van het IND plaatsnam. Inmiddels mag Ariana voorlopig in Nederland de asielprocedure afwachten. Maar Disch staakt zijn actie nog niet. Ik heb hier tegen de DG van het IND, de directeur-generaal, in het gesprek gezegd van zonder drammerig te willen zijn, maar mevrouw, op één punt geen misverstand. Ik ben hier en ik blijf hier totdat van overheidswegen het signaal wordt afgegeven. We hebben de boodschap verstaan, we hebben ze begrepen en we zullen er naar handelen. Dan ben ik de eerste om te vertrekken en de oranje vlag uit te hangen. Sinds het begin van de actie is er een groep sympathisanten die de Maastrichtenaar helpt. Hij hoeft niet in een tent of een stoel te slapen en hij wordt goed in de gaten gehouden door een arts. Wat we met name doen vanuit de steungroep is dat we naar hem toe komen. Dat we kijken hoe het met hem gaat, morele support geven. En ja, er is niet veel meer wat je kan doen. En ik weet ook niet of dat hem echt draagt. Want ik denk dat hij die draagkracht niet nodig heeft. Het is een man die heel sterk gemotiveerd is, staat voor een goede zaak. En ik denk ook de contacten die hij heeft met de mensen hier, dat heb ik nu een aantal malen ook meegemaakt. Het contact wat je hebt met passanten die niet bekend zijn met het onderwerp en die daar dan kennis van nemen. Ja, dat geeft extra kracht. Morgen vindt in Amsterdam een solidariteitsmars plaats voor de 11-jarige Mikael. Hij dreigt met zijn moeder te worden uitgezet naar Armenië. Disch zal als gast aanwezig zijn bij de mars en hij zal daar ook spreken.